Om goed te kunnen functioneren in deze jachtige wereld is een goede nachtrust niet alleen wenselijk, maar zelfs hard nodig. De kwaliteit van onze nachtrust beïnvloedt onze prestaties, zowel geestelijk als lichamelijk. De keuze van het juiste bed voor de perfecte nachtrust is dus belangrijker dan ooit tevoren. Vispring is gevestigd in de Engelse provincie Devon aan de rivier de Tamar. We leveren maatwerk in bedden en gebruiken alleen de beste materialen. Onze vakmensen behoren tot de beste ter wereld en werken volgens een beproefde methode. Zo kan iedereen voor wie alleen het beste goed genoeg is, genieten van de ultieme nachtrust. Vispring paste als eerste pocketvering toe. Al ruim een eeuw werken we aan het perfecte bed en tot op de dag van vandaag streven we naar het beste resultaat. De eerste Vispring-bedden werden in 1901 gemaakt en ze werden al snel populair. In 1914 stonden er Vispring-bedden in chique hotels in Londen en op cruiseschepen, zoals de Queen Mary en de Titanic. We brengen gemiddeld meer dan 3000 uur per jaar door in bed. Dat is maar liefst 25 jaar van ons leven. De keuze van het juiste bed is dus cruciaal. Die bepaalt hoe u de komende jaren zult slapen. Elk Vispring-bed wordt op maat gemaakt volgens ons speciale recept. We beginnen met een van de belangrijkste ingrediënten: de perfecte veer. De ene veer is de andere niet. In tegenstelling tot andere fabrikanten gebruikt Vispring alleen nieuw vanadiumstaal. Dat maakt de matrassen sterk en elastisch en dat bevordert de veerkracht en de levensduur. Elke veer bestaat uit 6 spiralen. Vandaar onze naam Vi. De V en de I vormen het getal 6 in Romeinse cijfers. Elke veer wordt in een zakje van puur calico-katoen genaaid. Een duurzaam natuurproduct dat vocht en statische elektriciteit opneemt en afgeeft. Voor maximale steun en comfort bevat elke veer minimaal 1,20 meter aan staaldraad. In elke matras zit zo'n 1,5 kilometer draad verwerkt. De veren worden in honingraatmotief in een zogenaamde nestingbox geschikt om het bed op de juiste maat te maken. Door dit systeem worden er meer veren gebruikt. Dat zorgt voor betere ondersteuning en comfort en voor een glad en egaal slaapoppervlak. Doordat de vulling niet kan verschuiven, kan elke veer vrijelijk meegaan met elke beweging die u maakt. En dat is cruciaal voor een heerlijke nachtrust. Elke matras in onze collectie heeft op zijn minst 2 rijen side-stitching. Dit gebeurt met de hand door ervaren stoffeerders. Deze arbeidsintensieve techniek geeft de matras zijn kracht, duurzaamheid en stabiliteit. Elke matras wordt met de hand gestikt met traditionele lange naalden en garen. Dit is de beste manier om de buitenste veren aan de boven- en onderkant vast te zetten en de juiste spanning te creëren. Bij het maken van een Vispring matras neemt het sidestitchen de meeste tijd in beslag. Het kan wel 8 uur per matras duren. Omdat sidestitching extra kosten met zich meebrengt en vakkundigheid vereist, bevestigen veel fabrikanten de veren met een metalen raam en wordt de matras vervolgens voor de sier bestikt. Hierdoor ontstaan harde randen aan de uiterste rand van de matras, waardoor het slaapgebied verkleind wordt en het comfort vermindert. Wij van Vispring zijn trots dat we de enige beddenproducent zijn die sidestitching toepast, waardoor het frame verwijderd kan worden voordat de matras gestoffeerd wordt. Zo maken we het slaapoppervlak groter en creëren we het legendarische Vispring comfort. Alleen de allerbeste natuurlijke materialen worden gebruikt om Vispring matrassen mee te vullen, waardoor elke matras van uitzonderlijke kwaliteit is. Gerecycled materiaal, zoals gebruikt textiel, wordt door menig fabrikant gebruikt om een soort vilt te creëren. Wij gebruiken dit niet, omdat het niet tegen de druk kan die ontstaat als de matras gebruikt wordt. En omdat het gemakkelijk kan scheuren, waardoor de vering er doorheen komt. Onze natuurlijke vulling verzakt en verschuift niet en heeft bovendien een langere levensduur. Vispring matrassen worden gevuld met materialen zoals zuiver cashmere, fijne lamswol, lang paardenhaar dat duurzaam en veerkrachtig is en zachte katoenlagen, gemengd met witte vezels.
Deze katoenlagen staan bekend om het comfort en ventilatievermogen. Dit is slechts een greep uit de materialen die we gebruiken en die elk zorgvuldig gewogen, verdeeld, gemengd en in lagen aangebracht worden volgens het Viespring recept. De verschillende lagen worden gescheiden door een dun katoenen laken waar haren niet doorheen kunnen prikken. De Viespring matrassen bevatten geen schuimrubber. Natuurlijke materialen zorgen voor een matras die gezonder, veiliger en luxueuzer is. Op efficiënte en effectieve wijze absorberen ze vocht en geven het weer af. Ze zijn koel in de zomer en warm in de winter. En ook na jarenlang gebruik blijven ze veerkrachtig. Omdat we alleen de beste ingrediënten en technieken gebruiken, zijn Viespring bedden een klasse apart. Ten slotte de bovenste laag. We bieden de klant een ruim assortiment aan van de beste Belgische tijken. Deze stof wordt geweven uit viscose, een natuurlijk ademend materiaal dat gemaakt wordt van houtpulp. De stof is sterk, duurzaam en luxueus tegelijk. De panelen van deze prachtige, zware stof worden zorgvuldig omzoomd om de stabiliteit te verbeteren en slijtage te voorkomen. Daarna wordt de modelnaam met zorg op elk matras geborduurd. Vakmensen sluiten de matras met behulp van een speciaal aangepaste naaimachine. De wollen noppen dragen bij tot de herkenbaarheid van de matrassen, maar de noppen dienen niet alleen ter decoratie. Een lange naald wordt gebruikt om draad door de vering en stoffering te rijgen. Deze draad wordt vastgezet met noppen aan elke kant van de matras. Door de noppen ontstaat een prachtig effect en blijft de vulling op zijn plaats. We verliezen gemiddeld een halve liter vocht per nacht tijdens onze slaap. Daarom worden ventilatieroosters aangebracht in de boorden van al onze matrassen om de luchtcirculatie te bevorderen. De matrasgrepen worden extra verstevigd. Omdat Viespring matrassen gevuld worden met vanadium en er niet bezuinigd wordt op de uitzonderlijke kwaliteit van de natuurlijke vulling, zijn ze zwaarder dan andere matrassen. Aangezien het niet nodig is om de matras om te draaien, is dat echter geen probleem. In elk stadium worden de matrassen gekeurd door onze vakmensen en zetten zij hun handtekening voordat de matrassen naar de volgende fase gaan. Voordat Viespring matrassen volledig goedgekeurd worden, ondergaan ze strenge veiligheidstesten, waaronder een brandveiligheid en duurzaamheidstest. Zelfs het comfort van de beste matras wordt enorm vergroot door een geveerd onderbed of boxspring. Onze toewijding aan kwaliteit betekent dat we alleen de beste materialen gebruiken. Er wordt gewerkt met sterk, volwassen, langzaam groeiend dennenhout uit duurzame bossen in het noorden van Scandinavië. Dit wordt gedroogd in een oven om krommingen en vervorming te voorkomen en geschaafd om een vlak oppervlak te verkrijgen. De verbindingen worden geschroefd en gelijmd. In het gemiddelde onderbed van 150 centimeter worden meer dan 135 schroeven gebruikt. Laden van Viespring zijn van dezelfde kwaliteit die u in uw kast zou aantreffen. De laden worden getest om 30.000 openingen te weerstaan. Het White Label onderbed, zoals hier, heeft een honingraatsysteem met veren in afzonderlijke calico-zakjes die normaal gesproken alleen in de allerbeste matrassen te vinden zijn. Het houten frame is geïsoleerd en de hoeken zijn om de veren heen gebouwd voor extra stevigheid en strakke lijnen. Het onderbed wordt onder andere gevuld met natuurlijke kokosnootvezels om de veren te isoleren. Hier wordt een laag zacht katoen op aangebracht, waardoor er een dikkere laag ontstaat dan in menig matras van andere producenten. Het onderbed wordt afgedekt met een van vele gevoerde stoffen van superieure kwaliteit. Er wordt veel zorg besteed aan het verkrijgen van een gelijkmatige spanning tijdens het bekledingsprocedé. De onderzijde wordt afgewerkt met sterk natuurlijk calico-katoen voor een perfecte afwerking. Ter verhoging van de mobiliteit worden onze onderbedden op wieltjes gemonteerd. Indien gewenst is het ook mogelijk om het bed op houten poten of decoratiepoten te monteren. Alles hier wordt op maat gemaakt. Onderbedden van Viespring zorgen voor een flexibel en meeverend platform voor de matras. Elk onderbed is ontworpen om in harmonie met de matras een comfort en vering te bieden die eenvoudigweg niet te evenaren zijn met een lattenbodem.
Onze vaklieden werken uiterst zorgvuldig en doen hun uiterste best om het perfecte uiterlijk te verkrijgen dat onze onderbedden zo speciaal maakt. Vaardigheden, oog voor detail en oprechte eer in het vervaardigen van prachtige bedden zijn redenen waarom Vispring nog steeds de eerste keuze is van mensen die alleen genoegen nemen met het beste. De kwaliteit van onze veren en bekleding betekent meer veerkracht, comfort en een langer leven. Volgens de statistieken gaat het gemiddelde bed minder dan 10 jaar mee. Een bed van Vispring gaat echter vaak meer dan 20 jaar mee. U kunt jaren zonder enige moeite van deze luxe genieten, want matrassen van Vispring hoeven niet gekeerd te worden. We willen er zeker van zijn dat uw Vispring bed perfect is en daarom maken we de Vispring belofte. Al onze bedden hebben een levenslange garantie op fabrikagefouten, dus u kunt met een gerust hart slapen. Wij willen immers dat iedere klant volledig tevreden is over het Vispring bed dat speciaal voor hem en haar is gemaakt. Er zijn zoveel mogelijkheden binnen de collectie van Vispring dat er voor iedereen en voor elke ruimte een bed is. Wij vervaardigen met trots fantastische bedden, ontworpen om een unieke en ongeëvenaarde slaapervaring te bieden. De berichten die wij dagelijks van klanten ontvangen onderstrepen dit. Mensen die alleen genoegen nemen met het beste, kunnen genieten van een hemelse nachtrust in een smaakvol bed van Vispring.